Goedenavond, welkom bij de nabeschouwing van de wedstrijd tussen STVV en Cercle Brugge. 0-0 werd het hier op Staaien voor de eerste thuiswedstrijd. Samen met de beide coaches blik ik even terug. Monsieur Guillaume, quelle est votre analyse du match? Je pense que pour nous c'est forcément un bon résultat parce que quand vous êtes à l'extérieur, vous savez que prendre un point c'est toujours une bonne chose. Alors on pourra toujours regretter de ne pas avoir concrétisé les occasions de but qu'on s'est créées en première mi-temps et en seconde mi-temps aussi, mais on n'en a pas eu non plus énormément. Et puis j'oublie pas non plus que l'équipe de Saint-Ouen en a eu également. Donc je dirais que globalement c'est un match nul qui se justifie et que on va être nous forcément satisfaits puisqu'on était à l'extérieur. Ok, merci. Meneer Brijs, eerste wedstrijd voor jou op Staaien, 1 puntje. Ja, 2 te weinig. Dus ik denk dat jullie een ploeg met begeestering hebben gezien. Wij zijn daar van minuut 1 tegenaan gegaan. Ik denk dat wij goed en snel voetbal hebben gebracht, met het risico om soms op een omschakelingsmoment te lopen, wat ook een keer of 2 gebeurd is. Ik denk dat wij een geweldige kans bij elkaar gevoetbald hebben met Johan Body. Ik denk dat wij nog een aantal andere momenten hebben gehad, alleen te weinig in aantal, dat wel. En te weinig efficiëntie uiteraard. Maar ik heb vooral een ploeg gezien die speelde zoals ik het graag zie, met veel beweging, met veel patronen waar we op werken. En dat is mooi om vast te stellen. Ik denk dat wij getracht hebben die wedstrijd te winnen. Ik denk dat de tegenstander getracht heeft om de wedstrijd niet te verliezen. Wat een geweldig verschillend uitgangspunt is. Ik denk dat wij ten alle tijden hebben willen voetballen en dat de tegenstander voornamelijk vervelend heeft willen doen, fouten uitlokken, tijd trekken en dat hoort erbij waarschijnlijk. Zeker ook, alleen sta ik daar niet voor. Ik wil frank en vrij voetballen en proberen een wedstrijd te winnen op een voetballistische manier. Dat is niet gelukt, dus we moeten naar ons eigen kijken. We hebben iets te weinig kansen bij elkaar gevoetbald. We zijn daar ook iets te slordig in die eindpassing geweest, maar ik denk dat we dat vooral hebben goed gemaakt met heel veel overtuiging, heel veel wil, heel veel gretigheid ook. Ik denk dat de ploeg heel diep is geweest om alsnog een overwinning uit de bot te trekken. En dat is jammer dat dat niet lukt, want deze groep verdiende dit wel. Ja. Volgende week staat er een heel belangrijke match, zeker voor onze supporters, voor het programma tegen Genk. Weet jij wat deze match inhoudt voor de supporters? Ik denk dat elke wedstrijd belangrijk is. Een openingswedstrijd is ook zeer belangrijk. Dus ik denk met de derby, ik denk dat we daar geen mal figuur willen slagen. Ik denk dat Genk toont dat zij titelwaardig zijn. Dus het zal voor ons een zware maar mooie test zijn. Oké, dank u wel. Wij gaan hier nog verder met de vragen van de journalisten. Volgende week zondag trekken we dus naar KRC Genk. Vergeet zeker je ticket niet te kopen aan de STV-receptie. Tot dan. Maar het feit dat je Bottaka naar rechtsback verschuift aan volgend type, dat past wel in jouw visie waarschijnlijk van dat frank en vrij voetbal? Frank en vrij, ja, maar niet naïef. Ik denk dat daar een verschil moet zijn. Er zijn geen Don Quixotes die maar opdoen, dus maar ik denk dat het hedendaagse voetbal vooral heel veel beweging vraagt, heel veel durf. En ik denk dat inderdaad bijvoorbeeld John Bottaka dat etaleert. Net zozeer Casper dat heeft gedaan, heel veel betrokken in de opbouw. Goed benut van de ruimte die daar viel bij de tegenstander. Dus, alleen jammer dat zelfs die laatste kans van Elton, als hij dan binnen gaat, dan heeft iedereen een fantastisch goed gevoel. En nu blijven we toch een beetje op onze honger zitten. De keuze voor hem als aanvoerder, misschien een beetje verrassend voor de buitenwereld. Ligt zijn keuze die toe, waarom je voor hem? Ja, graag. Met Steven de Petter heb je een
kapitein tout court, onomstreden, natuurlijke leider, heeft die groep goed in handen. Maar Steven wordt daar niet beter mee. Hij heeft dat niet nodig, die armband, om leiding te geven. En ik tracht altijd de groepen meerwaarde te geven en ik denk dat dat met Jordan gebeurt. Hij heeft hierdoor veel verantwoordelijkheid genomen, hij heeft leiding gegeven en probeert die groep op zijn natuurlijke, spontane, charismatische manier te brengen. En ik denk dat hij een betere voetballer zal worden, dat hij nodig zal hebben in een verder verloop van de carrière. Monsieur Guillaume, le choix pour Kevin Augas, c'était un peu surprenant parce qu'il n'avait pas joué beaucoup pendant la préparation. Pourquoi vous avez choisi pour lui? Oui, à un moment donné, vous traitez une hésitation durant la semaine par rapport à un système aussi de jeu, et on a travaillé un système de jeu depuis plusieurs semaines, et il nous a semblé que déjà Kevin, avant de se blesser, avait fait une bonne préparation. Le point d'interrogation, il était de savoir s'il était capable de jouer 90 minutes, on n'en était pas sûr, il a eu du mal les 10 dernières minutes, mais j'ai pas voulu l'enlever du système parce que c'était un élément important. Et pour pouvoir jouer comme on souhaite jouer avec nos milieux de terrain, Kevin est un élément important, comme Arnaud Louzamba aussi. Donc à un moment donné, c'est la compétition, et la compétition, vous devez mettre sur le terrain les joueurs qui vous semblent le plus aptes pour le faire. Et parfois, il faut prendre des risques. Et on a pris ce risque-là. Quand je dis prendre un risque, ce n'était pas un risque physique parce qu'on savait que sa blessure était résorbée. Mais il faut parfois prendre le risque de se dire qu'il va peut-être manquer de compétition. Surtout qu'on est en début de saison, donc on ne peut pas dire que les joueurs sont non plus au top de leur forme, comme parfois après une dizaine de matchs. Le point que vous avez arraché, c'était avec beaucoup de solidarité, surtout à la fin des dernières minutes. Oui, maintenant, il faut que les choses soient claires aussi. On n'a pas le choix. On n'a pas le choix. Vous êtes promu, vous arrivez dans cette DNA, vous avez des jeunes joueurs, vous avez des joueurs un peu plus expérimentés qui n'ont pas forcément beaucoup d'expérience à ce niveau-là. Et puis il faut aussi, et c'est un discours que je tiens depuis que je suis arrivé, regarder la Coupe du Monde, et je ne parle pas en tant que Français que simplement de l'équipe de France, mais les équipes qui sont performantes, c'est des équipes qui jouent avec solidarité. Aujourd'hui, d'ailleurs, il n'y a pas que le Cercle qui a joué avec solidarité, et Saint-Ouen, ils ont joué aussi avec beaucoup de solidarité, et c'est quelque chose d'indispensable aujourd'hui si vous voulez exister. Même avec des joueurs à potentiel, si vous n'avez pas ça, ça reste un sport collectif. Il y a beaucoup de choses qui ont changé dans le football, il y a une chose qui n'a pas changé, qui ne changera pas, à moins que la FIFA décide, c'est qu'on joue à 11. Au tennis, en athlétisme, parfois, c'est une personne, là c'est 11. Donc la solidarité, c'est un élément qui est très important, ça c'est sûr. Dat was het. Dank u wel.